Het gaat mij niet om een diepere boodschap. Dit schilderij is puur gebaseerd op mijn persoonlijkheid. Je ziet in dit werk de vrouw die het geschilderd heeft. Georganiseerd, maar af en toe met de wil om ergens uit te breken. Structuur, daar houd ik van. Maar ik daag mezelf uit om zo nu en dan los te laten. Ik stel mezelf de vraag, kan het ook anders? En ga bij mezelf op zoek naar het antwoord. Als ik dan schilder, ontstaat er iets gecontroleerds met iets chaotisch eroverheen. Eerst zet ik witte strepen op het ruwe doek. Strepen die het canvas in werking zetten en een structuur geven. Er ontstaat een ritme, dat is de eerste laag. Geschilderd in gesso, een verfsoort waarmee je normaal gesproken een doek grondt. En zo bouwt het verder, van licht naar donker. Dan een laag met die wat gesloten vormen. Die bloemachtige structuur in geel en blauw. Zo snel en spontaan als ik maar kan. Vormen die zich niet aan regels hoeven te houden. Ik houd van het contrast met de witte strepen op de voorgrond. Zo wissel ik af tussen spontane vormen en weloverwogen streken. Steeds weer. De rode en blauwe strepen, ik trek ze rustig met de hand, zo recht mogelijk. Ik probeer nog een naast te zetten, die net zo recht is. De strepen zijn een gedachtenlijn die naar het centrum loopt, waar alles in een gordiaanse knoop bij elkaar komt. Ik eindig met zwart, mijn lievelingskleur. Door een ronde beweging die ik maak, ontstaan zwarte slierten. Ik maak in eenzelfde curve nog een tweede curve. En nog een keer. En nog eens. Zo ontstaan er steeds meer lijnen. Een patroon dat lijkt op slierte haar. Sommige slierten worden wat dikker en andere lopen eerder uit, omdat er minder verf op de kwast zit. Ik maak een schoen van vele losse lijnen die elkaar volgen. Eindigen met zwart betekent het werk is af. Dan heb ik alle kleuren bij elkaar en het nodige contrast. Ik smeer het zwart nog niet helemaal dicht. Zo blijft het sprankelen en heb ik een gelaagd werk dat op zoveel mogelijk punten maximaal spannend is. De pleasure seeking zit voor mij in het hele proces: dicht, open, ritme, herhaling, wel overwogen, spontaan. Het is een weerslag van mezelf. Ik heb lol in het maken ervan. Ik denk dat je dat ziet. Pleasure seeker is ingebracht door de Amsterdamse kunstenaar Julia Keizer.